Kijk dat hij met noto zit. En zit een keer een beetje verstrooid. Allee, niet dat je niet oplet. Maar je zit dan eerst bij je dag naders. En nog maar een keer een hele zwerme mus die van links komt. En vlak voor in de noto dukt. Aanwringt. Maar niet te waarde. Maar misschien zit er een auto achter jou. Die zo kunnen naar je hand draaien. Nee, een vriend. Lijkt of dat je op de top van je been loopt. Best dat je naar rechter komt. En hoort. Of dat je in een bok hoort. En hij zegt. Maar VEUGELTJES toch. En zie, de bar is open. We kunnen de glas pakken. En we gaan toch nog een paar nummertjes. Ja, de kenners weten het, dat was het laatste nummer. 10 minuutjes. En dan een paar nummertjes.